über Straat, kloog heb naar de loch. De zon steht aan de hemel, ich bin ganz verkocht. Ein vliegende Vogel voorbij, wing ich im Koeien daar. Ja, dann bin ich content mit die super schönen Tag. Goedenavond en welkom op een Boontje Avond. Ik heb ook het leuks bedacht voor vandaag. Dat heb ik gewoon mijn adjudant uiteraard bij nodig. Dus die ga ik maar eens even ophalen. Uiteraard zitten ze hier weer, Piekefee de Witte. Gij ze gezegd dat ze de keel het hoort moesten smeren. Dus gaan ze even opwekken. Adjudanten! Zeker een beetje in de stemming? Ja, ik ben een beetje nerveus. Ja, vertel. En wie is het met de stembandjes? Kijk eens hier, hè? Dan gaan we maar, hè, jongens. Ja? Goed, daar gaan we. Kom maar eens. Hop. Heb je in het midden zitten, doe ik? Ja, nee, ik kom wel in. Oh. We gaan stoel op pakken. Jo! Wacht even. Oh, doe eens op. Ja, joh, dat is ook zo niks. Dat is We zijn hier bij de studio van de Blote Memmen Studio in Mazeik. Nou hier. Pak dan een koptelefoon achter. Want daar ook een koptelefoon. Ja, schat je het wel nu, hè? Nee, zo, hij hangt het op. Eén klap opzetten in af, dan krijg hij, je moet je heel jullie zingen. Dat kunt u wel ideaal aan vasthouden. Moet ik in zeggen. Peter, dan zeg ik. De linker. Wacht even, laat hem die even insteken. Jens. Dan moet de aggregaat van boven doen. Denk hem nog maar in. Dat kon hij even stoten doen, dan ga een beetje water in laten lopen en dan zien we dat wel. Een beetje water in laten. Ik heb het helemaal goed. Ja. Ik doe dat even aankondigen van Smart. Hier staan we dan in de Blote Memmenkelder. En we gaan zingen. Wie werkt? Zingen zeven, springen zeven, alles achterin. In de Polonaise tram, het is gezellig onderweg. Zingen zeven, springen zeven, alles achterin. Het is gezellig onderweg. Het gaat nu om de gang, de muziek begint te spelen. Hetzelfde wie wij zijn, van binnenkens het veulen. De tent gaat op de kop, we houden niet op. De stemming, die is weer op en top. Dat moet zussen, hè.
Als je dat doet, als je een stuk in een vuur hebt, als er een optreden zit, dat is zo erg niet. Maar hij moet dat juist zijn. Ik wil voornamelijk muziek eigenlijk. Muziek, hè? Mich niet? Nee. Zus, ja, alleen de muziek moest hij huren, maar niet in de zang. Zang moet je doorhuren, daarvoor moet je een enkele afzetten. Ja? En als je wilt luisteren wat er is, moet je hem even allebei opzetten. Dat wel, ja. Ja, maar... Heel is de Polonaise kan beginnen! Goeiedag, mijn naam is Van der Zanden. Is hier nog wat te zuipen? Je mag in de 7-Up met een ijsklontje. Gezegd dat vanavond feest is. Nou, het werk zit erop. Je hebt het cd opgehaald. Het hoesje moet nog allemaal gemaakt worden. Maar we kunnen beginnen.